Hey. Hey, loopt er. Het is wel in de kamer. Nee. Een goeie avond, wens ik u. Leid, je ziet, welkom. Ik ben met de Joekskapel al eens door stijl gegaan. En ook tegen de centrifuge hebben we erbij genomen. Zelfs Venlo kon ons uitnodiging verstaan. Nog eens, ziet welkom bij ons 100-jarige, bij het steiler ketelspel. Meer echter dan slechts spel. Het handhavend besef wat goed is en menswaardig. Wie daartegen misduidt, zal branden in deze ketelhel. Wie het begos, een eeuw geleden, gekost het lezen. Een bankfaillissement, verdriet in menig huisgezin. Nou huurt ze duk, failliet, kost ons een zorg zien. Toen ging de schuldige als eerste de ketel in. En vuur volgde hem. De spekvot en de nekse. Die op de televisie hetzelfde deed. Veel bloem, maar nou wel gekleid. En de scheidsrechter deed tegen die vloot. Hij dacht, ik heb ze. Hij heeft nooit meer gefloten. De ketel was de heid. We waren wel beschermd op steel door vuurorde. We hebben zusters in het roos, in het blauw en in het zwart. Wie de SVD kan ze pater of broeder leren. Men zou toch meenen, steel is tegen het woord gehard. Maar door gebeuren langs de Maas en in de Dreyers bekennen we het maar ongoed, gezongen, maar ook ongezongen zing. Het hoeft niet eens meer avond te zien. De vrijers vrije nou open en bloed. Het hart ligt op de tong. Van welk geslacht? Ze dragen ringen, bellen en hangers. Het café dat wordt discotheek. Mijn kaart niet meer, nee, mijn kind. Er kwam steeds meer vertier. Er kwam van alles angers. Men barbecued of verduwd. Men veegt niet, nee, men cleant. Maar dan ineens, dan merkt je. Einde eeuw is tot de vriendenkring. En 100 jaar het museum. Terwijl 50 jaar Jochemhof te worden. Dat is net zo lang als Rogges. En dat is weer zo lang dat Animo al zingt. En dan nog 100 jaar is er een steiler ketelgericht. Ah, wat steelvol is op steel, dat gaat hij niet verloren. Ook onze ketel niet. Met die pan zien wij vergroeid. Dat zullen wij in ons ketellied eerst een grote huren. Dan weet je waarom een ketel altijd daar is geschroeid. Het is een dreuvig lied. Niet vrij van levensmachten.
Ons leven is een leven lange ketelgang. Wij zien door mij verzuimd. Toen moest het lot niet dachten. Ik vroeg ons ketelkoer, zing onze ketelzang. Aldus geroepen, zijt ge jos verschijnen. Wij stellen voor een modaal steiler gezin. Ik ben de man. Dat hij is onze kleine. Dat is de oudste. En tussen die twee, dan zit deze tussenin. Ik ben wel getrouwd pas na het concilie, maar er geeft mij niks boven een gooi steiler familie. Deze twee, dat heb je wel al begrepen, dat zijn ons oma en opa. Nog heel kras, al hebben we ons stommen wel wat bijgeslepen. Och ja! Dit is onze pap, dan zul ik toch bijna vergeten dat hij er ook nog was. Woorden ons liedje overgeit, laten we het kort huren. Dan weet je wat u vergeet en kan het nog meer bekoren. Dit is dus eigenlijk het liedje nog niet. Maar het gaat wel over, ja, hoe het u vergeet. Onze pap begint. Dan zij, opa en oma. Dan ons Marie, ons Riet en Nel. En ik, de levenvolle laatste tijd. Nou is het dus dat ik begin. Van de weg tot het graaf speelt ons leven zich af, rond in een ketel op vuur. Och, het waant wel op den duur. Maar er zien van die dag, dat ik me zit af te vragen. Is het niet hartstikke stom? Maar dan schreeuwen die anderen niet. Wie heeft het levensslot? Jo, wie weet het, haar moeder, al een leven lang. Ons leven is een ketelgang. Het is een ketel voor tier. Het is een ketel voor het sop. Het is een ketel voor het eten. Het is een ketel voor hoop. En voor het schroeven van de stoep. En een verstand op de pruimkesoep. En dan maar weer hop met een keteltje naar de pannenshop. Kijk, en dan ik. Wie zien toch eigenlijk hartstikke? Hartstikke verzot joh, op zo'n pot. Want... Ons levensslot, ons leven geeft van putje naar pot. En zuus nog een geschreven voort. Het wordt geen stil voor levensslot. Het wordt geen stil voor levensslot. Bist du aan de Maas geboren? Nog niet groeit, maar heel erg klein. Het is niet anders, maar het is voor. En de ketel ligt never nu bij. En als ze amper lopen kent, een beetje wankel maar ik op. Met de ketel nog weer, maar jong of her. De pap in de pannenshop.
so ein geschröde Wort, het hoog en snel voor levensloos, het hoog en snel voor levensloos. Door uurs muziek, wat klinkt te chic, en de stamket al in een fabriek. Het is zo schoon, maar heel gewoon, en de fluitket al plezier naartoe. Wat vroeger en schitterend ook deze zorgen, maar mensen waren weg. Doch dan gebeuren wat al wilt, en de kittel is maar één. De kittel is ons levenslot, ons levigheid, van putje naar pot, en zuus zo een geschreven wordt, het hoog en snel voor levenslot, het hoog en snel voor levenslot. De kindertjes hebben we nodig gehad, want de kulp is heel erg goed. Het is nu een levensgoedkoop geval, maar zelfs zo heel gewoon. En rustig geschreeuwd, dat is niet erg, du bist een dinosaurus. Want al zijn de echte stijl of meer, niet een vacuüm dat geeft geen post. De kittel is ons levenslot, ons levigheid, van putje naar pot, en zuus door een geschreven wordt, het hoog en snel voor levenslot, het hoog en snel voor levenslot. De kittel is ons levenslot, ons levigheid, van putje naar pot, en zuus door een geschreven wordt, het hoog en snel voor levenslot, het hoog en snel voor levenslot. Geduld, geduld. Ik ga nog overgeven aan onze reporter van de ROX. ROX? Ja, want wij zal het weren. Den omroep die er heel lang al is, of die van, waarvan ze zeggen, van iets meer orde? Ah, dat weten we toch immers niet. En alle stemmen gelden. Maar goed, onze omroep is nog onbekend. Luister wat ze op stijl vertelde. Luisteraars, goedenavond. Ik bevind me hier in een willekeurig gekozen straat in Stijl. Je kent natuurlijk wel dat Limburgs plaatsje langs die mooie Maas. Of, zal ik liever zeggen, langs die mooie Maas. Want dit is namelijk een natuurgetrouw verslag. Gemeentelijk huurt Stijl weer tegelen. Maar daarmee hebben ze in Stijl geen enkele moeite. Er staat, kerkelijk gezien, een veelsoortig verband tegenover. Een veelsoortig verband en, gezien de zusters, een veelkleurig. Luisteraars, ik wil nog eens nagaan of die als uw eigen traditie
van steile rechtspraak en duvelsgeweld de mensen heen in hun greep heeft. Hier, hè? Kan je even bij de microfoon komen? Ik wil het vragen. Je ziet al een vaste lavenskleider. Is dat niet wat vroeg? Maar meneer, dat begint toch de 11e van de 11e? Ja, dat weet ik wel, joh, maar... En best een lid van de bestuur, dan moet je het nog verlieren. Nee, het begint nooit met held, nooit op het werk. Meneer, we zien van het bestuur van de BCL. Dat wil zeggen, de gewone bond van carnavalisten in Limburg. In de volksmond, gewoon BCL. Gewoon BCL. Is er dan nog een ongewone of... Een boetegoen hebben we ook nog. Dat is de SLV. De samenwerkende Limburgse vastelovensverenigingen. En hoe heb je je speciaal mee bezig? Wij, met carnaval, met de vastelovens. En vanavond heb je een vergadering, heb ik vernomen. Waar ga je daarover? Over een van de hoogtepunten meer. De boetegoene manifestaties. Boetegewone manifestaties heb je nou, al ziet je van de gewone BCL. Gezond, meneer. Organiseert geen nog het ketelgerecht? Meneer, dat doen de keteleers. Carnavalsvereniging CV de keteleers. Gewij wel, met CV wat centrale verwarming. Meneer, een angervraag. Zie je niet bang voor het ketelgerecht? Meneer, ons durven die niet in de ketel te duwen. Maar als je het niet erg vindt, die moeten nog wel vergaderen. Hey, meneer, bedankt, hè. Aje. Nou, luisteraars. Misschien heb je ook wel aan een spektakel dat er kinderen op straat gekomen zien. Ze komen net de school uit. Zo jongens, gij komt uit school. We zien geen jongens, we zien meisjes. Dat is een jongen. Ah, dat is een jong, daar kan ik mee praten. Zeg jong, vertel me eens, wat heb je geleerd vandaag op school? Niks. Niks? De meester moest vergaderen. En toen hebben we ketelgericht gespeeld. En hij moest de ketelen. Moest ik de ketelen? Zo. En waarom moest ik dan wel de ketelen? Ik moet voor meisjes spullen. Wij hebben beginnen de spagaat geleerd. En nu krijg je misschien dansen Marietje weer. Nou, dat ziet er goed uit. Zeg, zit je niet bang voor het ketelgerecht? Mij houden de duvels nooit in. Wat bedoel ze daarmee? Is er een kans dat ze erin moest? Ja, hé, is mijn jaartje. Hij in de mond geloos ding. Nee jong, luister eens even, kom eens even. Wat heeft u gedaan met Jetje? Niks met maken. Hé, ik schrik voor de ketel, meneer. Daarom waren we vanmorgen te laat. Hij had over de ketel gedruimd. En verschrik in de box gedaan. Ah! Maar in de box gedaan. Zeg jongens, luister even, een ganz andere vraag. Vind je het ook zo erg dat er wat grotere klassen op school komen? Helemaal niet. Dan krijgen we minder beurten. En we kunnen veel gemakkelijker spieken. Haaien. Ah, meneer. Kom eens even. Mag ik je vragen? Wat doet je precies? Ik ga langs de deur om schilderieën te kopen. Om de mensen blij te maken met schoonheid. Ik ben artiest. Ik leef van de kunst. Maar ook omdat ik moet bestaan. Ziet je, ik zou niet hier in stijl van deur tot deur zijn gegaan met mijn schilderieën. Als ik in stijl in juni de